Master Z Violence, motherfucker. Let's go. We gaan naar de arena toe, voel me goed. Ik heb de crew met me, nog twee andere matties van me, die komen ook mee. Ik ga jullie gewoon meenemen in een wereld die je gewoon echt... Je zou niet eens weten dat dit bestond, als ik jullie niet zou laten zien. Echt waar. Als dit niet gefilmd zou zijn, zou je denken dat ik alleen maar gelogen heb. Al die mensen hier zo, iedereen is hier voor Hakan Hellstrom, voor een concert, weet je. Ja, wij gaan natuurlijk voor iets heel anders zijn. Iedereen gaat die kant op, richting het voetbalstadion. En wij gaan weer de andere kant op, de underground kant op. Niet zien, maar ik voel me zo goed. Lekker. Je ziet hoe ik eruit zie. Ik heb geen pijn of zo. Hè. Dus het hoort erbij. We lachen nog steeds. Wij zijn de King of the Street 3-0. Ik wil nog steeds Simon the Savage uitdagen voor stand-up fight only. Voor die gevechten kom ik sowieso terug. Even kijken, ja. Kleine dochtertje, ik heb dit voor jou gedaan. Ik heb een groot risico genomen. Daarom was zei ik tegen mezelf van ik ga dood voor deze partij, want mijn dochter kan elk moment bevallen, echt binnen nou en een week of zo. En ik wist gewoon in mezelf dat mijn dochter niet zou bevallen tussen een week geleden en tussen de wedstrijd. Ik heb alsnog die keuze genomen dat ik zoveel geloof in mezelf heb. En voor Luna, mijn dochtertje. I love you. We are real, man. Thanks for iPro, thanks for King of the Streets. We're gonna up the level, man. That's how we do. What's good, motherfucker? We in it. Let's go.